De verkeerslichten aan het Kwakplein zijn ontdaan van hun zwart-wit gestreepte uiterlijk. Volgens een woordvoerder van de gemeente heeft dit simpelweg te maken met het geplande onderhoud van de palen. Na het aanbrengen van de grondverf zullen de verkeerslichten weer voorzien worden van de gebruikelijke kleuren. Afgelopen zomer heeft de gemeente zogenaamde slimme verkeerslichten geplaatst om de doorstroming van het verkeer te bevorderen. Sindsdien heeft de gemeente veel klachten ontvangen omdat de nieuwe verkeerslichten lange tijd op rood blijven staan. Volgens de gemeente moesten de verkeerslichten nog goed worden ingeregeld.